Zij is de 56-jarige Hessel van der Kooi in zijn element. Op het podium in de Groene Weide, zijn tweede huiskamer. Morgen had er zijn 9000ste optreden. Ja, erg hè? Moet wel gek zijn, of niet? Wist de eerste nog? Nee. Ja, vaag. Al 74 was het echt al, gewoon echt elke dag dat de mensen kwamen gewoon voor het optreden. Hoe laat begint het? Overdag, weet je wel, vragen hoe laat ga je spelen vanavond? Als je een eigen bushalte haalt op Skilge, dan ben je een begrip. In 1984 wordt Hessel landelijk bekend. Een soort toeristen keert zijn single terug naar Terschelling. En het rent aardig uit de hand. 2 keer een uitverkocht Ahoy in Rotterdam. Maar ook Vredenburg, Tialf en de Heineken Music Hall spelen ter plat. Een groot jubileumconcert zit er eerst net weer in. Die hele concertenbusiness, dat is allemaal gekaapt door jongens die daar graf geld aan willen verdienen. En dat je krankzinnige bedragen voor security. Je mag niks meer zelf doen. Wij deden natuurlijk, wat wij allemaal gedaan hebben, deden we allemaal zelf. In verband met het jubileum liet Hessel wel een boek schrijven over zijn lippen. Zijn vrienden komen aan het woord en vanzelf staat het eiland Skilge centraal. Dat is natuurlijk niet zo raar. Ik ben eigenlijk nooit weg geweest. De langste periode dat ik van het eiland ben geweest is geloof ik 22 dagen geweest. Langer heb ik het niet kunnen redden. De kroon op Hessel zijn werk is de verkiezing tak café van het jaar 2011. En nu viert er ook nog zijn 40-jarig jubileum als horecaman. Mij haast 24 mensen personeel, want de laatste keer dat de jongens zelfs achter de bar stier wie in 1979. Kun je te lang teruggaan? Als je geen ontwikkeling doormaakt, zeker ja. Dan kun je heel erg te lang doorgaan. Maar als je je steeds vernieuwt en je bedrijf ontwikkelt, omstandigheden rond jezelf verandert, kan alles. Op naar de 10.000. Nou, dat weet ik niet. Ja, dat denk ik wel dat ik dat ga halen, ja.